500. Dat Lambada, ik zei het al, ook heeft geacteerd op de wedstrijd in Vuusdorp. Daar in de 4,5 ton ook heeft gereden, maar toen ook al stiekem geoefend in de 4 ton configuratie. Was een combinatiestijl tussen George Zijnstra. Dynamite. Want je kunt hem verder eraf leggen en je kunt hem eraf leggen. Nou, deze is eraf gejankt. Zijkant in de kap zit. Hij stond wel scherp, ja, Dirkje. En die dame op die dikke neer. Ja, zeker van deze kant. Het wordt steeds leuker. We gaan met deze Brabantse gaan wij de komende meter in de groep van de meter. De week van de weken aankomen 4 en 1.